Dag 1 van Pukkelpop en de jongens van Geweld, de Limburgers van Geweld, die hebben zo net de Boiler Room geopend. Dag Niels en Niels, hoe is het geweest? Staat dat hier op beeld? Ja, dat staat op beeld. Ja, het was echt super fijn. We hadden nooit kunnen geloven dat er zoveel volk zou zijn, dus ja, we zijn nog altijd een beetje overrompeld. Ja, Niels, ik las dat je toch wat zenuwen had en dat dat ook zo wat op de fysiek slaat. Op Facebook stond er zoiets. Ja, deze week zijn er toch wel heel wat stresskakjes geweest omdat we zenuwen hadden voor dit. Jullie stonden deze zomer ook al op Tomorrowland. Pukkelpop of Tomorrowland? Toch wel Pukkelpop. Ik kom hier al 7 jaar en dat is gewoon mijn festival waar ik thuis kom. En om hier nu te staan, dat is echt een droom die uitkomt, echt waar. Ik vermoed dat jullie zelf al ooit heel wat grote namen gezien hebben in die Boiler Room. Wat is zo jullie grote voorbeeld daar? Kim, Michael Midnight, onze papa, zogezegd. Dat is altijd een voorbeeld voor ons geweest. En sinds DJ Mania hebben we die beter leren kennen. En nu blijkt dat ook nog een toffe P te zijn. Ja, dat is een voorbeeld in alle opzichten voor ons. En hebben jullie gezien dat Kim in het publiek stond? Ja, Kim was aan het kijken toen wij aan het draaien waren. Dat was toch wel nog een beetje meer stress omdat hij aan het kijken was. En dat blijft een voorbeeld voor ons en op alle opzichten, echt waar. Er stond nog heel veel bekend volk, had ik gezien. Volgens mij hebben jullie heel Tongeren meegebracht. Onder andere. Heel veel vrienden van ons waren hier vandaag. Waarvoor dank. En daarnaast, ik denk ook een deel van 45, waar we resident zijn, dat ook wel wat volk op afgekomen is. Het volk aan de boiler stond, we hadden gedacht, ja, we moeten niet openen voor een man of 100, maar de boiler stond zo goed als vol en dat, ja. Je bent er eigenlijk nog niet goed van. Nee, we beseffen het nog altijd eigenlijk niet heel goed. Jullie hadden iets heel speciaals voor het publiek in petto. Er was iets met veilig vrije condooms en zo en niet te geweldig openscheuren. Ja, we hebben 300 gratis condooms uitgedeeld, omdat ons motto deze zomer is dat iedereen zijn droomvrouw of droomman vindt tijdens onze sets. En daarom vonden we het wel toepasselijk om condooms uit te delen. En hebben jullie zelf al een droomvrouw? Ja, toch wel, ja. Oké, laat die condooms nog eens zien, want ze zagen er heel cool uit. Hè? Jullie hadden die gepimpt. Heb je nog eentje? En er staat op met niet te veel geweld openscheuren. Nu, de zomer duurt nog even. Jullie staan binnenkort ook op Laundry Day. En ik heb me laten vertellen dat er een EP uitkomt. Jullie zijn dus ook aan het produceren. Ja, we zijn ermee bezig. Het is niet gemakkelijk, omdat voornamelijk zijn we DJ's, maar sinds de winst van DJ Mania zijn we toch beginnen te produceren stilaan. En nu proberen we in november, december proberen we een EP uit te brengen met 2 platen. Eén plaat die meer funky gericht zal zijn, wat geweld weerspiegelt, maar anderzijds de andere plaat dan, die zal iets harder zijn, meer naar techno house gericht zijn. Omdat dat ook een deel van geweld is. Wat gaan jullie op deze Pukkelpop zelf nog kijken? Ik ga straks sowieso Flume en Disclosure kijken. Editors ga ik nog kijken, echt heel veel. Sowieso Michael Midnight zaterdagavond. Ja, misschien. Nee, sowieso. Die willen we eigenlijk niet zo graag zien. Oké, jongens van Geweld, geniet nog van deze Pukkelpop.